Mijn naam is Sander en we zijn hier bij Circus Witova. We gaan even kijken wat de andere pauwen gaan doen. 2, 3, 4. Wij zijn pauw, we zingen de pauw. We houden van we zingen en we spelen. Oh, ja! Hier is Laura! Dames en heren, hier zijn Sander Schaaf en Jan Willeboer. Dit zijn de pauwen. En die doen een circus en die houden van muziek. En ze komen hier elke tongetje bij u in het trainingscentrum, Witova. Dat is super leuk hier bij de pauw. We gaan wel eens ergens optreden of jongleren, muziek maken met gitaar of andere instrumenten. Nee, ja, van alles wel. Ik vind het leuk om te nog een keer optreden. Ik wil heel graag presenteren doen en van alles. Ik ga altijd met het circus reizen, Circus Witova. Dit gebouw kwam leeg te staan, dat hebben wij omgekocht en dat hebben we helemaal verbouwd voor mensen die tussen wal en schipwrekken hebben altijd zijn. Mensen met een beheining. Evert en ik hebben voor hier als 4 of 5 lien kinderleerd. En wij zijn vanuit de Twaalhoek, vanuit de squallen, ben wij vregen van goh. Er zijn straks een paar banen en die stromen uit en die geen dagbesteding doen. Kun je daar iets mee op het gebied van muziek en circus. En zo zijn wij bij elkaar gekomen en zo doen we dit nou sinds maart 2015, denk ik. Hier zijn Romy en Rachel. Hier is voor jullie Sal Dijkstra, met doeken, met... Hoe is dat? Dagmar! Het is alle tongetjes is het een feestje. Morgens om 9 uur drinken we eerst even een kop koffie. En dan vertellen we even wat we al hier gedaan hebben in de week. En dan beginnen we met circus. En dan weer even thee drinken en dan doen we muziek. En middags is het vaak wat er maar komt. Wandelen, hè? Wandelen. Ja, even wandelen. Maar en Jood, ben je hem hier? Ja, en dat vind ik wel heel leuk. Ja, Sander? Nou. Oh jij je ook zo alleen. Ik heb hier weer over de lucht. Die hoort in Wat doe je hier eigenlijk? Ja, wat doe ik hier ook? Ja, dat is een goede vraag. Nou, ik maak hier heel volle muziek mee. En dat doen we dan met instrumenten en met onze stemmen en met ons lichaam. Hè? Dan dansen we prutten. En dat vind ik heel mooi. Als de dag, hey, pak me dan als de dag. Wat is die naam? Wat? Wat is die naam? Ja, ik ken me toch wel. Wij vrouwen in de bouw. Nou, dit was het voor vandaag bij Circus Pauw en Witova. Hopelijk zien we jullie de volgende keer weer bij een andere circus of een andere plaats waar jullie weer komen. Dat was het. Tot de volgende keer. Ja. Tot morgen! Tot morgen!